Er zit muziek in de tweede speelfilm van regisseur Job Goschalk. Sterker nog, er wordt zelfs in gezongen. En toch is het geen doorsnee musical. Ik ben Marco Weijers en dit is mijn recensie van De Zevende Hemel. Mijn man en ik hebben een restaurant. We bestaan over 5 dagen 30 jaar. We hebben een jubileum te vieren. Kom door vrienden drinken, pak een stoel en schuif aan. Neem de draad op van de oeroude verhalen. Weet je wat voor mij de avond onvergetelijk zal maken? Het is ook mijn jubileum en daar wil ik al mijn kinderen bij. Huub Stapel en Henriette Tol spelen in De Zevende Hemel een echtpaar dat al bijna 35 jaar een Italiaans restaurant runt. Het naderende jubileum willen ze groots vieren en daarna zullen hun dochter en haar man de zaak overnemen. Tenminste, dat is het plan. Alleen blijkt het leven zich daar totaal niet aan te houden. Met als gevolg dat de familieverhoudingen in deze film flink worden opgeschud. Slepende ruzies komen op scherp te staan, nieuw leven zorgt voor flink wat verwarring en een aangekondigde dood werpt zijn schaduw vooruit. Ik ga dood. Niemand weet het en ik wil ook niet dat iemand het weet, maar jij moet het weten. Bij me. Het is belangrijk voor ons dat we er allemaal zijn. Nee, het is belangrijk voor jou. Ik leef niet meer voor jou. Ze hebben ons de zaak uitgeschopt, weet je dat nog? Het is je moeder! Regisseur en schrijver Job Goschalk verloochent zijn achtergrond als casting director niet. Hij haalde dan ook een bonte verzameling Nederlandse sterren voor zijn soms wat al te bewegelijke camera. Van Halina Rijn tot Jan Kooijman, van Thomas Agda tot Noortje Herlaar en van Rubier van der Meer tot Tjitske Reidinga. Knap is dat deze acteurs niet alleen hun soms wat schetsmatige rollen warmbloedig tot leven weten te wekken, maar dat ze dat deels ook nog zingend doen. Je moet schudden, niet roeren. Ik word echt gek van die man. En die man, dat is mijn vader. Een paar dagen. Dan is het van ons. De personages in de film brengen met behulp van bestaande Nederlandstalige liedjes hun diepste gedachten en gevoelens onder woorden. Waarbij het er vooral om draait dat zij echt en oprecht klinken. Dus niet op een schallende musical manier, maar volkomen ingeleefd gezongen met soms wat rafelrandjes. De goed gekozen nummers passen daarbij naadloos in het verhaal en vormen er een onlosmakelijk onderdeel van. Dat vergroot de emotionele impact van deze muzikale vertelling en maakt dat ik De Zevende Hemel met 4 stralende sterren beloon. Jullie verdienen iemand die van je houdt, zoals mama en ik van elkaar houden. Ik wil nog even.